Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noorderwien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat er speelt. Omroep Friesland. Dit is Noorderwien. Goeie, en welkom bij Noorderwien. Jullie hebben mij een bijzondere gast aan de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik ken haar al jaren als jongeres, komt hier uit de Jout bij. En ondertussen werkt ze nog gewoon bij Parkhoven. Dat is ook alweer een hele tijd. Een intrigerend verhaal. Ik had door Reina van Zandvoort. Die het laatst alleen op mijn nieuwe single uitgekomen is. En dat doet ze dan als duo Reina en Klaas, de bloemenmand. Die draaien we straks even. Ja. En dan geef ik nog een praat. Reina, mooi is de best. Welkom. Ja, goedemorgen en leuk dat ik hier mag aanschuiven. Hoe is het? Ja, nou ja, je hoort het wel. Nee, dan geen stem voor een zangeres natuurlijk. Ja, op zich gaat het wel goed. Ja, nou wat ik allemaal beleefd heb, ja. Ja, had er in je les gewoon had van de COVID bestuurd. Ja. Ik heb daarna ook nog, ik had het net al zei, toch 3 keer gehad. Toen nog met de vaccinaties, doodziek. En vorig jaar april en het jaar daarvoor ik allebei de keren een ooginfarct had. En dat durven ze niet helemaal te zeggen dat het door de COVID komt. Maar je hoorde natuurlijk heel veel in de tijd met bloedpropjes en zo. En dat is dit natuurlijk ook. Ja, maar wat houdt dat precies in? Ja, een infarct is een bloedpropje. Ja, Maar is dan helemaal blind aan je kant of bijna? Nee, ik ben niet blind. Dat niet. Mijn gezichtsveld aan de zijkant is weg. Dus als ik zo zie, dan zie ik daar niks meer, hè, aan de zijkanten. En vlekken voor de ogen. Ja, en je krijgt inderdaad een bloedpropje in het oogzenuw. Maar die vaatjes die binnen zo heel minuscuul. Dus een bloedverdunners of zo, dat helpt niet. Want het is gelijk, bam, het is gebeurd. Best botskrokken? Ja, heel erg. De eerste keer al natuurlijk. Maar ja, dan dacht ik, ach weet je, mijn andere oog is nog goed. Dus dat vangt allemaal goed op. En toen de tweede keer was, nou, ik kan wel zeggen dat ik de nachten niet slaap meer. Dan dacht ik, ja, we kijken het maar, straks word ik blind. En dan word ik wakker en dan zie ik niks meer of zo. Ja, dat was heel angstig. Nou ja, deze stress natuurlijk voor je persoonlijke leven, maar ook voor je werk. Alles, Die alles. grote passie, het jong. Ja, het jongen maar tegen dicht, maar toch het optreden en heen gaan. Ja, alles. Maar dat is nog natuurlijk, het is in april, was het de tweede oogst, zeg maar, vorig jaar. Maar het is nog elke dag wennen. Het went nog steeds niet. Dit is een nieuwe omgeving. Nou, dan merk je gewoon dat de ogen scannen, zeg maar. Dus de ogen zijn eigenlijk continu aan het scannen. En dat kan heel vermoeiend wezen. Soms aan het einde van de dag, ja. Ja, want het was nog eerst mijn mensen die COVID hoorn, los en van de eigen. Ja. Misschien heel wat vermoeid binnen. Ja, dat heb ik ook. Dus ik heb het in januari ook weer, had niet zo ernstig hoor. 2-3 dagen een hele hoge koorts, dat wel. En toen ging het eigenlijk wel weer wat beter. Ik was na een week weer aan het werk. Of dat helemaal goed was, weet ik eigenlijk ook niet. Maar ik voelde me wel prima. Maar ik merk wel dat bepaalde dingen, na een week of zo, dan weer even terugkomen. Het geheugen bijvoorbeeld, dat laat je dan weer even wat in de steek. Je kan niet op woorden komen. En wat ik toen ook heel erg had na de eerste keer, dat als ik dan woorden opschreef, of typte, schrijven niet, typen, dat de letters wel klopten, maar ze stonden helemaal verkeerd. Ja, ik vond het wel heel knap dat wel. Hoe dat kan, weet ik ook niet. Maar dat gebeurt dan in het hoofd. En dat ging wel weer goed. En je merkt nou dat je het weer wat had hebben. Dat bepaalde dingen weer even terugkomen. En die vermoeidheid, ja. En ja, die vermoeidheid met die ogen. Dus er binnen wel eens avond en dan leg ik al om 6:30 naar bed. Ja. Ja.
Wat maakt dat voor die... Ik bedoel, nou, we kennen elkaar misschien net heel goed, maar Actien komt er best wel in van het oorpakken. Ja, Best een stoere dame, wist ja misschien is dat in geluk ook wel. Ja, maar net van Geemel. En hier Nee. komt dus zeg maar, een per hier, ze staren jongen. Ja. In de hoeken van gezondheidsklachten en dat soort dingen. Dat past in die holk wel raar, weet ik. Is ook zo, ja. En nou met die oorinfarcten ook. Ik ben, ik zat de eerste week en ik denk wel 2-3 keer in het ziekenhuis. In Leeuwarden met spoedhalingen en op een gegeven moment naar Groningen telkens. En op een gegeven moment zeiden ik kwam het over het werk. En ja, zeg maar, bent je aan het werk? Ja, ik zeg, ik ben toch niet ziek? Nee. Ik zeg, ik ben wel nog zo, dat vind ik wel heel dapper dat je dat doet. Maar dat is ook wel een beetje mijn karakter, weet je wel. Ik ben niet ziek. Nou, ja, beperkingen. En je weet niet hoe je dag verloopt. Want ik kan best 's morgens naar het werk gaan. Ja, nu niet meer, maar toen. Einde van de dag dat het slechter worden is. Dus die angst had je wel altijd. Ja. Maar ik had iets van, ja, dan heb ik wel wat te doen. Nou, passen de lettertypen aan. Dat heb ik eigenlijk ook gelijk op de telefoon wel gedaan en zo. En alles uitzocht. Ik denk, ja, ik kan nou nog aardig zien. Dus laat ik dat zelf maar uitzoeken. Als het zover is dat het niet meer kan, moet een andere het doen. Dus, en optreden, ja, misschien 1 of 2 afzijt. Maar dat was dan een hoog podium met die lampen. En dan was het net een heel erg hoofdpijn. Dat ik het afzijt. Maar verder heb ik eigenlijk nooit wat afzijt om daarom. Nee. Goh, wat een verhaal, joh. Ja. Wow. Ja. Ja, de arts zei zelf ook van... toen de eerste keer, nou, ze zei... Reina, maak het eigenlijk nooit mee voor een tweede keer. Want dat was natuurlijk je angst. En de tweede keer dus wel. En toen zei ze op een gegeven moment... Ze belde me zelfs als ze vrij was... om te vragen hoe het met me ging. Dus dat zei het eigenlijk wel genoeg natuurlijk. En dan zei ze ook van... ik vind het zo raar. Ik snap het niet, want... Nou heb jij dit en nou ja, het komt bijna nooit voor. En ik heb op dit moment 3 cliënten die 2 ogen hebben. Hoe dan, zei ze. Ja, ik zei, weet ik ook niet. Nee. Dus is je. Er is een nieuwe single uit. Ja. En doe eerst nog steeds terug, gelukkig hoor. Ja, ik ben altijd... Kun je je überhaupt een leven zonder jong voorstellen of niet? Nee. Ik had laatst, dat was heel grappig, met een collega die later in het vak komen is. En die had de prijzen wat omhoog gegooid. En dat moet jij ook doen. Nou, ik zei, waarom? Nou, hij zei, dan hoef ik maar 1 keer in de weekend weg. En einde van het jaar verdienen we net zoveel. Nou, ik zei, dat betwijfel ik. Maar ik zei, als ik 2 of 3 keer in de weekend weg ben... zien er 3 keer mensen mij. Ik zei, en het verschil tussen mij en jou is... Ik ben een muzikant. Ik moet weg. En jij doet het voor het geld. Ja. Zelfs dat ik begon bij die of net? Hoe bedoel je? Met jongen, gewoon pure liefhebberij tussen de figuurlijke scodoaren in of niet? Ja, nou dat vond letterlijk de schuifdeuren vond ik verschrikkelijk. Want dan, de lagere school is dat begonnen. De leraar zei, nou, ze heeft wel een mooie stem. Zangles en zo. Musicals deed ik dan mee en talentenjachten later. Maar als je dan ergens was, op visite... En dat durfde ik niet. Ik durfde niet letterlijk tussen die schuifdeuren in te staan. Dan stond ik op een gang. En dan zong ik Wilma of zo. Ja, dat was zo'n meisje toch. En dan hadden ze de deur open. Maar dat vond ik wat doodeng. En nog. Bijna een soort podiumvrees of zo? Nee, podium, ja, ik weet niet. Ja. Nee, ik denk dat ik heb 2 persoonlijkheden, denk ik gewoon. De zangeres en Reina gewoon. En dat ben ook 2 totale andere typen. De zangeres kent geen verdriet, die kent geen pijn, niks. Als ik optreed, ik stel voor dat ik de hele dag hoofdpijn heb. En ik ga aan het optreden toe, is het weg. En mijn optreden heb ik nergens last van. Je hebt echt letterlijk de knop omzetten. Ja, dat is... Je dat vanzelf? Of mag... Ja, nee, dat gaat vanzelf. Als dat ook niet meer gebeurt, denk ik dat ik stoppen moet. Ja. Dan wordt de opgave wel heel erg... Denk ik, ja. Ik kan me nou niet voorstellen. Ja, na de COVID had het wel, maar dat kwam ook... Ik moest weer leren praten. Kon bijna niet lopen. Al dat soort dingen. Dus dat vond ik doodeng. Ja. Toen had ik wel een beetje... Dat ik een optreden had, dat ik dacht... Nou, 7 uur weg, nou 5 uur. Misschien bellen ze wel dat er iemand ziek werd. Ja, heel stom. En dat zou ik nou niet meer hebben, maar... Omdat ik dat eng vond. Ik heb ook wel eens ergens staan te zingen. En dan was ik gewoon een liedje en kwam mijn tweede couplet.
En ik wist helemaal niet de melodielijn, niks meer. Nee, gewoon een blackout. Ja, door de COVID, omdat je dan ook heel veel vergat. Ja, dat heeft wel ervaring genoeg. Nou ja, je hoort wel, ik weet de tekst even niet meer, hè, maar het komt wel weer. En toen kwam een aanloop naar de refrein bijvoorbeeld en dan was het er weer. Ja, maar dat was wel je angst dat je dat heel vaak ging krijgen. Ja, dan dacht begint van, het zichzelf te versterken. Dat als het moet ware, hè? niet, Nee. weet je. En dan kan je wel op een zijkant een tekst altijd als backup hebben. Maar de melodie niet in je hoofd meer zit, dan kan ik bij die tekst ook niks. Dan kan ik een gedicht voorlezen. Maar goed, dat is gelukkig wel allemaal goed. En ja, gelukkig wel, ja. Ja, mooi. Ja, Ik ken die van de Nederlandstalige muziek. En toen hadden we de eerste plaat die we draaien, wie voor de Cats. ja en dat, Engelstalig. ik vind het altijd muziek wel over. heel frappant. Ja. Want eigenlijk ben ik in het Nederlandstalige gekomen door de singles natuurlijk. Toen de tijd met de Stille Genieter, Romy. Maar mijn optredens is eigenlijk heel veel Engels ook. Ik zeg altijd van Tina Turner naar Marianne Weber. Dus en als ik dan helemaal nu, vroeger kennen ze wel meer, omdat ik toen veel meer in Engelstalig deed. Maar nu, je zingt ook Engels. Ik denk, ja, maar dat doe ik eigenlijk altijd al. En door het eigenlijk bij nummers van de Cats, of is dat gewoon de smaak? Ik heb nou sinds vorige week dit nummer. Dus daar heb ik eindelijk een keer een orkestband van op een kop gezet. Dus daar ga ik even met oefenen, want dat vind ik wel mooi. Want er wordt wel gevraagd om een Cats. Ja. Ja. Where have I been wrong? Wrong. En dit zit echt van die smaak, zeg maar. Ik vind het een mooi nummer, ja. Ja, nou, waar we het net al over hadden. Vroeger moest ik er niet aan denken als je van de Cats hielden. Want ik was eigenlijk van status quo. Dat is wel leuk. Ja, ik ben ook vaak naar de concerten geweest en zo. Francis Rossi is een man. Ja, geweldig. Ja. En de Police. En ik weet ook wel, die traden hier toen ook op, The Cure. Ja, dat kan je helemaal niet voorstellen. Ik begreep dat de Cure, maar daar ben ik dus net west, maar daar wel op het parkeerterrein. Ja, bij de Frieslandhalte? Ja, daar ben ik geweest toen. Oké. Ja. Ja, Een soort circus tent of zo, hè? Ja, een tent, ja. Ja, hoe heet dat ook? Het bodenterrein of zo heet dat, toch? Ja. Ja, daar waren ze toen. Dat vond ik wel interessant, dat soort dingen. Maar dat weer een beetje de new wave, die iedereen in het zwart gekleed. Ja. Wist je ook in het zwart of net? Nou, dat kan ik niet meer herinneren, maar ik zou me vast aanpast hebben. En wat vond je ervan? Ja, ik vond het leuk, maar eigenlijk vind ik dat... nou, ik zou niet zeggen dat ik dat soort muziek heel veel draai of zo, maar als je naar een concert gaat, dan vind ik het sowieso heel interessant. Alle soorten, nou, waar we het net over hadden, André Rieu of een opera of zo. Ik zou best een keer naar een opera willen. Ja, ik doe het eigenlijk nooit. Maar ik vind gewoon de magie van een concert, van wie het ook maar is, dat vind ik alleen al mooi om te zien. En dan hoeft het niet eens met smaak te wezen. Maar dat, ja, als je dat voelt, dan is die band of wat het maar goed. Ja. De energie. Ja. Onbelangrijk. Nou, dan kunnen we mooi naar een volgend nummer. Dat was muziek uitzocht. Ti amo, Sara Perci. Ja, ik ben echt een beetje een YouTuber. En nou ja, dat weet je zelf, dan zie je een filmpje en dan krijg je soms alweer andere filmpjes die wat op aansluiten. En ik zie heel veel filmpjes van dit nummer. Dan in Italië, en dan is dat hele plein vol. En dan begint één te zingen en dan gaat het hele stadion of het plein doet met. Toen dacht ik, wat is dit leuk. Ik kon het hele nummer niet. Nee, kijk net. Nee. En het bleek dus dat hij ook in het Nederlands uitgebracht is door Tim Douwsma, volgens mij en Monique Smit. En hij is nou weer een beetje in uptempo ook in het Nederlands uitgebracht, hoorde ik toevallig verleden week. Maar ja, ik vind het geweldige muziek. Ik vind sowieso Italiaanse muziek wel mooi. Had de sfeer, hè? Ik ben ook wel een fan van Il Volo. Ja, dat is ook weer heel wat anders. Dat is ook een beetje het klassieke, alhoewel ze tegenwoordig ook wel wat modernere muziek bij doen, die drie jongens. Ja, vind ik mooi. Ci spostiamo, se cade il mondo, sarà perché ti amo. Stringimi forte e stammi più vicino, è così bello che non mi sembra vero. Se il mondo è matto, che cosa c'è di Een mooie Italiaanse meisjongen, Ti amo, Sara Perci. Staat op het favoriete listje van Reiner van Zandvoort. Die ik de horrorvraag stelt van kist 4 platen hoor aan. Ja. En ik denk dat ze er samen 50 hoor komen. Ja, dat was heel lastig. Ik denk, oh, maar die vind ik ook leuk, maar die vind ik ook leuk. Ja.
Even hoe toch de begin van die jongen, want daar zei ze al even, tussen de scootwaren, dat vond ik wel heel erg Vreselijk. dreig. Ja, Komt u uit een muzikaal nest? nee. Nou, Steed er muziek op dus? ja, dat wel. Dat wel. Radio of plaatsje draaien? Allebei wel, maar meer radio dan. En op een gegeven moment, we waren ook al heel vroeg verrijkt met tv. Ik weet eigenlijk niet anders dan dat wij al televisie hadden. Dus dat was in die tijd wel heel veel, begin jaren 60. Het waren netten, hè, denk ik nog. Of... Dat weet ik niet, want ik zat er in de luis natuurlijk. Maar, dus ik kan een leven zonder tv niet voorstellen. En nou, dan waren het, zo van, nou, wat je zegt, 2 netten, denk ik ook. Ja. En als er dan muziekprogramma's op waren, ja, dan werd er wel naar gekeken, ja. Welke buurt komst ook? Ik kom eigenlijk ben ik opgegroeid in de Zeeheldenbuurt, achter het Vliert. Achter het vliert. Men of Korenschool. Ja. Mooi tijd hoor. School wel privé niet. Ik had niet een privé een leuke jeugd of zo. Moeilijk om Ja, wel een vader met losse handjes of zo, laten we het zo maar zeggen. Mijn ouders oldschool zijn, op de verkeerde manier, zeg maar. Ja, en dan zou nou ga ik wel heel ver in mijn privé trouwens, maar dat hindert ook niet. Best niks verplicht te vertellen. Nee, maar dat hindert ook niet. Na die corona, toen ik zo ziek geweest ben, toen waren mijn hele emoties op slot. Ik kon nergens om gulen. En ik had gelukkig mijn lach nog wel. Maar als er dingen gebeurden, het kwam nooit meer binnen bij mij. Dus op een gegeven moment was ik met onderzoek in het ziekenhuis en zo, bij psychologen. En toen weer bij een psycholoog, en ik gaat elke keer weer naar een ander toe. En toen kwam er eigenlijk wel uit dat ik vanaf mijn jeugd eigenlijk altijd al op een overlevingsstand geweest is. En ik denk ook dat voor de muziek, dat is ook mijn overlevingsstand. Ja, wie de vlucht. Ook. En een gevoel? Nou, dat weet ik niet, maar toen later, met relaties, ja, ik ben ook nou echt een artiest die meerdere relaties had. Maar, Hij gewoon echt artiestenleven gewoon. Ja. Het zal niet helemaal rock'n'roll geweest hebben. Maar ik heb het wel allemaal metgenomen. Maar als je een rockteam had, de muziek was altijd, en dat is nog, minuutvlucht of zo. En ja, vroeger als meisje, dan had dat ding natuurlijk gebeurde. Ik heb mezelf gewoon op alle overlevingsstand. En angsten gewoon altijd metgenomen. Daar werd ook niet over praten. Ik bedoel, ik ging pas als meisje slapen als het stil was bij mijn ouders op kamer. Dat soort dingen. En door die gesprekken met zo'n psycholoog, dan lees je die verslagen. En ze is opgegroeid in een onveilig thuis. Nu hoor je dat tegenwoordig heel veel. En dan dacht ik, wat zielig. En dan lees ik nog en denk ja, wat zielig, dat ben jij hoor. Ja, Zo, weet je wel, dat maar- is in je eigen verhaal. Ja, Maar dat was dus en- helemaal voortdrongen. Ja, en eigenlijk is dat door het hele leven doorgaan. Ja. En dan was die muziek al een hele welkome uitstapje. Ja, Maar het lijkt mij heel heftig dat daar op lettere leeftijd, ja, achterkomst. Ja. En dat dus, die door moest iepen dus, blijkbaar. En die door is er steeds niet open. Maar Op een kiertje misschien. ja. Want dan ga je voor één psycholoog, dan moet ik weer een nieuwe aanvragen. En dat is wel eens jammer. Dus want- is nog een beetje in die... Ja, dus eigenlijk zijn we nog een paar jaar verder. En ja. Maar ik sta er wel open voor. Want mijn emoties, moet ik zeggen, is wel wat terugkomen. Dus er wat ernstig gebeurt, daar sta ik nou wel te janken. Had het ooit met die ouders hoe hoorn? Nee, mijn hè? ouders ben toen ik een jaar of 13, 14 was, 14 denk ik, bescheiden. En dat moest ook wel, want het was altijd ruzieslanderij. Oorlog dus. Ja, mijn vader is ook met de politie de deur uitzetten. Dus we hadden ook helemaal geen contact eigenlijk met mijn vader. En ja, mijn moeder praatte daar niet over. Dat gebeurde niet. Nee, Ik net op lettere leeftijd. nee. Zeg Nee. dat dit hier oorsmatten of... Nee, ook niet. Nee, en eigenlijk door niemand. Ook niet, ik heb nog 4 broers. 3 boven en 1 onder. En te laat had ik het met een broer erover. Hij zei, dat is wel grappig niet, maar... Kregen de jongens echt klappen van heid? Of wie het wel, Nou, de oudste vooral. En daarna kwam er een broer, die is inmiddels overleden, maar die was niet bang voor mijn vader. En dat is misschien onze redding wel geweest. die kwamen in opstaan. Ja. En
als mijn vader hem zou slaan, dan sloeg hij hem. En dat wilde mijn moeder natuurlijk niet. Maar maar ik ben als meisje, dat denk ik nou wel eens... en dat is natuurlijk heel triest... wel bang wees dat hij zich aan mij zou vergriepen of zo. Ja. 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 En alles deed je weg, ja. Het klinkt misschien dubbel, maar best misschien ook blij dat het bopa komt. Ja, Raar heel het klinkt. erg. Ja, en dat zou ik net zo Het zeggen. is nog dat, midden in het leven. Ik bedoel, je bent nog relatief jong. maar Ik ik merk... nog geen 80, 90. Dus dat is nog wel heel wat jaren heel actief dus mee. daarom neem ik ook die hulp van psychologen of wat ook maar. Maakt mij natuurlijk wat van naam die het. Maar dat kost Ook heel graag... behoorlijk wat tijd. Dus ja. denk ik wel. Ja. En ik had laatst inderdaad met een broer van me over. En die zei van, ik kreeg vreedbuien. Dat is ook niet normaal. Ja. En ook een zwijken had. En bleek dus ook... Hoe gaan die jongens ermee om? Ik bedoel, Molly is sowieso. Hè? Je vaak oors met dit soort dingen om. Ja. Had hun het verhaal verteld of net? Nou, eentje dus. Eén broer van Maar de rest nog net? Nee, één is overleden. De oudste broer heb ik geen contact mee en zo. En mijn jongste broer... Ja, die zit zelf nou wat in het probleem... omdat hij waarschijnlijk begin van MS heeft en zo. Dus die zit zelf wel in een hele medische molen. En daar wil je eigenlijk liever niet over praten. Dus dat soort dingen weet je wel. Dus dan... Er is nog een genoeg, rotzooi. Ja. Maar inderdaad, met één broer hebben we het er wel over. Ja. Nou, ik heb me voorstellen dat dat wel belangrijk is. Dat, Ja. Dat in ieder geval in dat gezin nog in ieder geval één persoon had. Dat je dan heeft... Oh, hij had het dus ook met me. Maar die zult misschien of zelf mij maken... of in ieder geval het verhaal herkennen. Ja. Had hij wat begrip voor die situatie? Ja. Goh. Maar dat... mensen zien niks aan mij natuurlijk, hè? De best vrolijke Reina. Ja. Voor het optreden. En... Ja, maar het zo ook. Ik was op werk ook. Ik ben nooit chagrijnig of zo. Ik ga met plezier naar mijn werk en zo. En dat vind ik ook hartstikke mooi. Misschien ook wel weer een uitvlucht. Ja. Maar thuis niet. Dan ben ik alleen. Ik ben toen niet chagrijnig. Maar thuis heb ik angsten. Ja, maar dat is bijna geen aanleiding, denk ik dan. Hè? Of, Ja, dat heb ik ook gekregen na de corona. Want waarom krijg ik corona? Terwijl ik alles... Ik was echt kierenwiet, hoor. Op werk ook. Ik werk. De huis ging alles ontsmetten, weet je wel. En thuis ook. bijna dwangmatig. Ja. Ja, ik weet wat mijn manager toen zei. Jij, corona, hoe kan het nou? Jij bent, als je één altijd overal let, ben jij het. Ja. En dan krijg je het wel. En ook nog heel erg. Nou ja, meerdere keren dus. En dat heeft me wel heel angstig gemaakt. Van, Maar naar buiten nu, ik ga wel overal naartoe. Want dat zeggen ze ook wel. Maar mijn huis is mijn heilig. Maar het was elke keer wel onder een drempel, of niet? Niet meer. Niet meer. Nee. Begin wel. En in de winkels kwamen zo, want ik weet niet waar ik het gekregen heb. Nou, dan ga ik er vanuit. Want natuurlijk alles was dicht, behalve de supermarkt en de kruidvat, zeg maar. En verder was alles dicht. Ja. Dus dan denk ik, dan heb ik dat ene pak koffie waarschijnlijk in de hand had, die een ander ook weer had. Want ik was ook altijd bezig met de karretjes kon te maken en... Ja. Een soort smetvrees. Nou, eigenlijk wel. Alleen de angst al om het te krijgen of zo. Dat leek me verschrikkelijk. Ingewikkeld. Ja. Is het in stilte dus? Ja, heerlijk. Dat kan ik me nog net wel voorstellen. Dus zij is ook maar lawaai omheen gaan. Maar dat is net. Nee. En ik kan ook heel goed alleen wezen. Dus dat vind ik heerlijk. Ja. Iedereen denkt ook dat ik altijd zeggen ze wel, nee, jij bent nooit thuis. Ik ben alleen weekends weg. Maar doordat ben ik altijd thuis. Maar dat verwachten ze eigenlijk niet van mij. Maar het is wel zo. Let ze dat maar mooi denken, maar dan ben ik doen. Nee, hoeft ook niet. Nee. We gaan muziek van die draaien. Het gevoel. Ik dacht misschien dat past er wel aardig bij. Ja. Wanneer, welk jaar komt dit nummer? Dit is uitgebracht volgens mij in 2019, januari. En dat was het jubileumjaar. Eigenlijk was het jubileumjaar daarvoor, maar er was een vriendin van mij overleden. Zo, dan had ik eigenlijk helemaal geen zin in dat soort dingen. Dus hebben we even het later gedaan. En toen heb ik dat nummer uitgebracht. Het zou al eerder uitgebracht worden, een paar jaar daarvoor. Maar toen, wij komen toch niet in die grote hitlijsten. En toen kwam ik dan in die hitlijsten terecht, waar wij dan ook wel in staan als regionale artiest. En dan zag ik Laura Lin, Belgische zangeres. Met een andere tekst, maar wel dat nummer ook had. Ik denk, dat moet niet doen. Dus dan zat 3 of 4 weken voor de cd-presentatie.
met een dilemma. Je hebt van alles al geregeld, dus dat moet daar doorgaan. Maar je wilt dat nummer niet uitbrengen. En toen hebben we nog heel snel een ander nummer. En dat werd toen Dansen Setaki, weet ik nog wel. En dat nummer lag nog op een plank. En ik dacht, nou, dan breng ik dat een paar jaar later uit in het jubileumjaar. En ja, ik vind het persoonlijk een heel mooi nummer. En hij is ook wel heel veel draait. Alleen, ik had al een paar maanden later, of een maand later, alweer een andere single. En dat had ik nooit doen met hem. Dat kwam te gauw aan. Ja, veel te snel. Dat je even iets meer tijd had. Ja. Daar is het nummer ook wel voor dat het meer podium had moeten hebben, zeg maar. Ja. Draaien wij het nou mooi hebben. Ja, Ja, het verhaal, jong. Goh. Ja. Ja, het leven. Ja, maar ik zit niet... nou, als ik het vertel of zo, dat ik er heel erg met zit of zo, dat niet. Nee, ik heb dat gevoel. Ja, het is alleen een... Weet je, ik heb altijd iets van... ik wil in alles zoveel mogelijk eerlijk wezen. Ja. Dat is een heel ander verhaal, maar een zoon had die heel zwaar verslaafd is geweest. Maar daar ben ik ook altijd eerlijk over geweest. Hij ook trouwens, hoor. Ja, draaide me net Ja. op binnen dan. Nee. Zo, dat En dan denk ik, ja. En heeft iemand daar een oordeel over, dan doen ze dat maar lekker. Ja. Het is ook wel zonder een verhaal. Dus nee, daar trek ik me nooit wat van. Elk huis heeft zijn kruisje, hoor. Oh, echt En, wel. Ja. Ja. Ik interview programma's met iedereen, bij iedere open, iedereen buurman bij mij. Ja. Nee, dus... Ja hoor. Perfectie bestaat niet. Dus ik zal het niet aan iedereen... nou komt dit maar ik denk niet dat ik met iedereen Nee, die dingen bespreek of zo, dat niet. Nee, dat had ik op een gegeven moment met die ooginfarcten ook. Toen dacht ik, nou, omdat ik misschien wel eens wat afzeggen moet, even een update. En op een gegeven moment had ik ook... Maar ik kreeg gewoon berichten van mensen, ik denk, wie ben jou? Ja. En daar had ik geen zin in. Dat heb ik toen op Facebook gezet van... Nee, maar dit dan is ben je mijn constant update. bezig. Ja. Dit is mijn update en niet meer vragen. Maar dan was het dan dat vriend zei, nou wat durft hij te vragen? Nou, ik zei, dat ken je mij niet goed genoeg, denk ik. Want dat geldt niet voor mijn vrienden natuurlijk. Nee, ik snap die woord. Ja. Dus wat in balans blijven. Ja. Ja. Maar 44 hier nou inmiddels in het vak met wat? Ja, Zit hem te 45. rekenen, hè? September 45 was het toen, ja. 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 Holy Het shit, is- joh. ja, en dan... ja, echt beroepsmatig, zeg maar. Maar daarvoor zat ik wel in wat popbandjes. Ja, precies. en zo. Maar dat officieel Ja. weer... Wat Ja, maar dan dan moet je 40 geld- jaar jubileum, hè? De festival. Ja, 40, ja. Maar dat, met die popbands, er moest geld bij. Ja. Ja. Ja, wat moesten de installatie huren, alles. Busken. Nou, dan lagen we op de boksen achter in het busk of zo. Maar dat was hartstikke leuk. Wel mooi toch? Ja. Ik was 15, 16 jaar, dat is geweldig, toch? Ja. Ik heb met mijn broer een management gewoon van bands. Wieso, man? Oh, ja. Boelie en Pieter Wilkes op paard. Ah, leuker is het net, joh. Maar als je dan op pikker aan bier richting Frankrijk speelt. Ja, geweldig. Ja, en dan compleet geradbraakt weer tussen komen. Ja. En geen cent verdienen. Ja. Nee, dat hadden wij dan Maar ook. dat doet er net aan. In de min. Ja. Ik weet, dit blijft me altijd bij. Soms maakt de liefde je niet blij. Maar het leven dat gaat door. De liefde die ik met jou verloor, heeft een toekomst voor ons uitgewist. Ik hoop dat jij me mist. Hoe raak ik dat gevoel nu kwijt? Het verlangen diep in mij. Vertel me hoe ik verder Het gevoel van Reina. We draaien het in deze aflevering van Noorderwind. Dat Reina van Zandvoort te gast is. Het gevoel stiert van haar jubileum. In Ja. een periode dat alles onwis wier. Dus daarom is deze plaat ik wel weer op een moment release. Dat het eigenlijk weer na die Ja, officiële klopt. jubileum Ja, weer. ja. Destijds vierde het 40-jarige jubileum. Ja. En had inmiddels de 44 Ja, afgelopen september. was 44 Pruskes. 45 Ja. jaar Ja, terug. en eigenlijk nog volle langer. Hè? Ja, dat zei ik net. In die popbandjes en zo, 15, 16 jaar. En we oefenden zaterdagavond in creativiteitscentrum had je toen nog. Oké. Ik weet niet of je dat kende nog. Qua namen woon Ja, dat zat dan tegenover de Walrus. Daar zit nou een restaurant in. Maar daar had je dan
schildersclubjes, weet ik veel wat. En wij huurden daar zaterdagavond een ruimte om te oefenen. met Wat de wie in band. de eerste band? Skunner Column. Ja, schandalige paal of zo niet. Maar dan hadden jongens, we hadden dat... En wie voor duidelijk, dus toen ik zangeres wie is het of niet? ja. En Hoe wist het opvallen met die bands? nou, er stond een advertentie in de krant. En daar reageerde ze op. Ja, ik ging heen met mijn moeke nog, hè. Want ja, mijn moeke wist niet waar ze terecht kwam. Nee. En die jongens waren allemaal wat ouder dan mij. En ja, ik weet nog dat we naar de slaapkamer gingen, want daar zaten ze. Ja, zo'n Ja. soort van En even een babbel. ja, sollicitatiepartij Nou, mannen. jou bent nou zangeres bij ons. En hoe moesten ze zich naar voren zien, jongen? Nee, dat misschien niet of ik een beurt of zo, dat ze even een gitaar hadden of zo, die jongens. Ja, het was wel een hele mooie tijd, ja. En wanneer is de artiest Reiner van Zandvoort de wereld instapt? Dat hier weer met die... Nou, dat was eigenlijk... Dat week voor het eerste optreden als de Reiner van Zandvoort? als solozanger. Ja. Nou, Reiner van Zandvoort als die bestaat niet. Nee. Nee, dat is Reiner. Ja. Ik vind het ook vreselijk als Reiner van Zandvoort op een poster staat of zo. Want dan denk ik, nee, ik ben Reiner van Zandvoort. Ja. Maar Reiner is artiest. Ja, dat is weer die dubbele persoonlijkheid, hè. Ja. En ja, eigenlijk natuurlijk, hij is al jaren in een band. En toen ben ik in 1991 of zo, kwam ik Joepie van Thun via Tony de Haan. Die zat vroeger daar zat ik bij in het Susan Trio. En die had jaargetijden. En die had ons een beetje aan elkaar gekoppeld als duo. En nou, hoe lang hebben we dat gezongen? Een jaar, 1,5, misschien 2, ik weet het ook niet exact. Maar het begon bij het Suzanne Trio. Daar ben ik begonnen als meisje. Ik zat er op school en ze zocht een zangeres, gitarist. En ik had gitaarlessen. Maar waar zit er dan meer in? Willem Hulst, Tony de Haan en Richard Fabrice. Hoe kwam je Maar hem op Suzanne dan? Toen de band werd opgericht, toen zat er een toetseniste bij, die heette Suzanne. Vandaar. Ja. En Suzanne is er werk en toen is Willem Hulst daarvoor in de plaats gekomen. En Richard Fabrice. Nee, Willem was Richard Fabrice. En Willem Hulst ging werd gitarist. En toen zochten ze een zangeres. En toen ben ik daar, ik weet wel, ergens in een ruimte op Huizemelaan, ergens achter zijn huis, een steekje deur. En toen, weet je dat ze zeiden, ja, we hadden jou wel op toon, maar we wisten niet waar je jou kon vinden. Dus dat heb ik 5 jaar deed. Oké. Ja. En toen zat ik veel in Limburg. Limburg. Ja. Wat wie het bruloften? Of Ja, het Susan carnaval, Trio, denk ik, of net? Ja, het Susan Trio wel. Ja, alles eigenlijk. Dancings, dat heette toen nog dancings, toch? Feesttenten. En je had ook alleen maar een aantal van dit soort bandjes. De Wico's, Paloma Trio, Apollo Trio. Wat hier een beetje in Friesland. Dus we waren 4, 5 keer in de week weg. Toen kon ik echt van bestaan. En als meisje was dat het Walhalla natuurlijk. En nu is dat natuurlijk veel anders. Ja. Wie dat die droom eigenlijk toen je jong was? Want wat voor spullen had je toen zitten? Ik heb Men of Koehoorn dan. En toen ben ik naar de Wop Keekhof MAVO gaan. In de Tjerk Hiddenstraat. Wie het al door MAVO doet iets? Ja, dat was de MAVO. En van daaruit dacht ik van, nou, ik vind het wel leuk om met kinderen te werken. Toen hadden voor de INA's en dat werd van de INTA's. 2-jarig, maar dat was ja, beneden het niveau. De MAVO, ik had natuurlijk scheikunde zo in mijn examenpakket had. En daar kreeg ik voor natuurkunde. Maar dat wat ik in de 2e klas van de MAVO af had. Het enige wat ik niet wist was koken en ziekenzorgen. En verder had ik gewoon 2 vingers in de neus. En dat heb ik ook gedaan, want ik was altijd aan het klooien. Ja. Spijbelen en gek doen. Ja, had ik niet gedacht dat ik dat... Ik dacht altijd vroeger heel verlegen meisje, maar nee, heel grappig als ik foto's van vroeger zie. En als ik dit denk ik, nee, dat was ik niet. Nee. Totaal niet. Hartstikke leuke jonge puber die Ja, de wereld ontdekt. Zat er Ik weet wel, en dat mijn moeder wel eens zei van... lieve 10 jongens aan één zo'n meid. Dat ze dat wel eens riep. Maar ze vond zaterdag wel leuk om met mij de stad in te gaan. Dat wel, want dat deden die jongens niet natuurlijk. Ja, Want te shoppen, ja. ja precies. Ja, wonderlijk hè? Hoe je dan waarom jongen en dan een bepaald gevoel hebben. En dan, maar dan komt ze weer echt in herinnering waarom. En dan blijkt het toch lekker wel weer oors te zijn. Ja, ik kreeg laatst oude foto's. Want wij woonden in de Tromstraat en dan had je...
het Koopmansmeelfabriek op Vliet nog. En het werd afgebroken. En wij waren als jeugd vonden wat leuk om dat tussen die stenen en alles te paraderen. En toen had je Paul was fotograaf bij de Leeuwardenkrant. Paul Jansen. Paul Jansen. Ja. En ik kwam daar foto's nemen en ik vond dat natuurlijk leuk, de kines. Maar dan zie ik mezelf ook met die vuist omhoog. En ik denk, nou, maar nou eens kijken, dat is toch niet best? Maar ook, ik ken dat aan die foto, was hij een soort leidertype. En ik weet dat op een lagere school wel eens zei, Reinders, in mijn rapport, Reinders is echt een leidertype. En dat had ik mezelf nooit zo zien. Nee. Dat is maar waar. Ja, nou snap ik het wel. Op een gegeven moment land is toch echt weer in Friesland, hè, daar die hele Ja, maar ik periode. woonde hier wel, hoor. Ik woon hier gewoon nog in Friesland. En ik reis gewoon... ik ging gewoon naar Heerlen met de band oefenen. En dan ging ik 's morgens 7 uur weg. En dan ging ik 's avonds 7 uur weer naar Leeuwarden. Maar daar net hing je in Bleun. Dus maar hoort Nee, de ik, Hans toch wel om Ljouwert of om Friesland? Nee, want ik wou daar heel graag blijven. Ja, hè? Ja, ik trad... ik kwam er altijd in Valkenburg op vakantie. En dat vond ik geweldig. Overal muziek. Nou ja, dat was mijn leven natuurlijk. En dan kwamen Friesen en... daar heet Suzanne. Ja, dus dacht ik, Suzanne heet... je kan wel eens zingen. Dus dan ging ik zingen bij die bandjes. En toen... het is je vakantie, maar dat vond ik prachtig. Nou, dan met vriendin werd en we kregen de hele avond gratis drinken. Nou, dat kwam wel goed uit, toch? En toen had je Trio Kwarts daar. En die vroegen elk jaar van, wil je niet bij ons zingen? Maar ja, ik zat bij het Suzanne Trio en dat vond ik ook prachtig. En misschien ook een beetje de angst van, dan wat goed gaat, zeg ik dan van wel. En op een gegeven moment had ik wel iets van, waarom ook niet? Dus ik zei, ja, ik wil wel. En toen zei ze, we moeten even hier rondzien of het haalbaar is. Want nou betalen ze voor 3 en dan moet je voor 4 betalen. Ja. En ik weet ook niet dat iedereen daar... Dus ik weet nog dat ik na de vakantie terugkwam en we zaten in Oostbuske. En aan optreden, ik zei van misschien stop ik er met, misschien. Hè? En wat dan? Nou, ik zei, ze hebben me gevraagd. En het lijkt me wel leuk, maar ja, ze moeten nog even zien of het haalbaar is financieel. En toen was het 3 weken later en toen zaten die jongens te praten. Ja, van de week heen met Willem oefend. Dus ik had, Ik zei, Willem, ja, jij gaat er bij ons weg. Nou ja, dan komt dat kat voor de kop. Ja, ik zei, ja, ik had niet iets van, doe maar. Dus toen trad ik heel veel en er waren cafés bij die wilden wel. En een café zeiden, ja, misschien ooit, maar dat hoeft voor ons nou niet of zo. En die kende mij niet, maar ik trad er wel veel op. Dus ik logeerde dan bij een van de muzikanten. En ze reis ik heen en weer. En ik optreed met Suzanne Trio, dan was ik weekends hier en de week dan bij hun. En op een gegeven moment kreeg ik ook losse optredens in hotels in Valkenburg. Met de kerstdagen dus. En ik zou 1 januari stoppen. En toen zei ik, ik stop toch met jullie willen toch met Willem te oefenen. En ik ga aan de kerstdagen ben ik er niet. Dan moet je het zelf maar doen. En dan had ik allemaal optredens. En ik zat op een gegeven moment ook... waar had je de Miss Limburg verkiezingen? En ik deed niet met, hoor. Nou, waarom net? Nee. Maar dat traden... Mooie Friese dame uit Ljouwert, ja. Ja. Maar dan hij die voorrondes allemaal. En dan was dan ook muziek en zo. En dan zat ik dan ook... Jack Jersey en zo. Dat was best wel een hele mooie tijd. En het mooie was ook... we hadden natuurlijk geen orkestband of zo. Dus er was altijd een band. En dan moest ik dan doorgeven welke nummers ik zong. En wel wat voor akkoord het stond. Nou ja, ik speelde zelf wel gitaar, dus dat was voor mij niet zo moeilijk. Dus dat was altijd wel heel leuk. Ja, ik kan me voorstellen, was met combo altijd erbij en dat met soort een dingen. live orkest, ja. Goh. Ja. En toch, maar dus, dan hadden we het eigenlijk al over 2002. Best met Rommie. De studio in West. Ja. Dat tussenstuk. Limburg. Ja, dat, en op een gegeven moment, de wens je nog wel. Maar hoe best een beetje richting die kant van Rommie uitkwam? Via de Stille Genieter, zie ik. Ze trad natuurlijk met Joepie Fortuna als gardenduo op. En dan kwamen we ook bij de feesttenten van de Stille Genieter, wat hij had. En... Gooitje in de Haan, hè? Ja, Gooitsen, ja. Ja. We hebben hier heel vaak geweest trouwens, dat we wat uitkwam. Maar altijd met, hij kwam altijd met. Aparte man, maar die dingen wel heel correct, moet ik zeggen.
En zo kwam van... Nou, hoe zal ze met Romy jongen? Ja, voor Romy wel leuke man en zo. Dus ja, die man had altijd wat. Ja, want Rom is voor u nog een soort heilige naam. Ja, dat voor mij ook vrienden. nog. Ja. Doet hij iets al? Wie Romy toen al de namen die het nou ook al is of net? Of nog steeds had? Ja, nog steeds. Ja, hè? Ja. Wie doet wel een begrip is, maar. En toen wij die single uitbrachten en zo, die muziek. En nou, Jan deed altijd mijn geluid, hè. En dan Robbie was natuurlijk wel makkelijk. En dan neem je ook even de installatie met en zo. en ik kan me wel een keer herinneren, dat was in een tent op Oude Beeldiek bij een café. En nou, misschien geweest dat ook nog wel. Maar wij waren dan wat eerder. En we waren de boel aan het opzetten natuurlijk. En dat deden we gewoon zelf. En dan stond met de rug naar de ingang. Maar je voelde dat die man binnenkwam. Dat er gebeurde wat. En dan stond hij met zijn lange jas en een sigaartje en een koffertje. Want meer hoe erom je niet met, hoor. Want alles stond er al. Ja, die man had zeker wat. Had ze protten met hem optreden? Want Ja. single met hem uitbracht? Ja, want hij had op een gegeven moment... had hij niet altijd zoveel zin in optredens meer. En dan zei hij, Rein, daar kerst van met... Dan hoefde hij wat minder te zingen. Maar het was altijd leuk. Maar ook half uurtjes of zo... als we samen waren, ook wel veel met Jeerte, was er dan ook heel vaak nog wel eens bij. Trien is toen wat minder, want die kwam net een beetje op. Ja, bij de Swan, hè? Ja. Maar ik heb een prachtige tijd met die man gehad. Ja. Ja. Helaas. Helaas, Te ja. jong Ja. gestorven onder een vreselijke ziektekanker. Ja, ik weet dat hij is zondagsmorgens overleden. Want hij had nog een album opgenomen. En er was een nummer bij en dan wilde hij heel graag dat ik dan de tweede stem opzong. Nou, tuurlijk. En dus zondags zou naar de studio van de Douw Buiter in Klasinaveen met de Stille. En toen belde 9 uur de Stille, hij was al overleden. En wij binnen donderdags nog bij hem geweest. Ik ben wel heel blij omdat ik hem toen nog zien en gesproken heb. Wij zijn zondags niet naar de studio gegaan, maar maandags. En ik weet nog dat jullie belden, want er was s'avonds een programma werd gewijd aan Romy. Of de Stille Genieter wat kwam. Maar hij zei, ik kan het niet. Hij zei, maar ik zit binnen onderweg een studio. Reina zit naast me. Misschien wij. Ja, en toen ben ik hier geweest. Maar het was een hele rare dag. Heel raar. Ja, onwerkelijk. Staat je stem te zien, je hoort je stem. Ja, dat is... maar elk optreden wat ik nog doe, en dat het iedereen, vragen ze Romy. Ja. Als ze nog 13, 14 binnen of 80, Romy. Ja. Dat die man... die had heel wat teweeggebracht. Maar positief dan. Ja. En het was ook een man die lulde nooit over iemand. Nooit. Iedereen was hem even gelijk. Ja. Armrijk, blank, zwart, zeg maar. Ja, en ik man van het volk. Ik zie hem nog altijd met een potje bier op het vliet altijd Als stingen. ik daar langs reed, dan moest ik altijd stoppen natuurlijk. En dan zei hij altijd, Reiner, en in het begin dacht ik, weet iemand toch... Ik ga met even naar het kantoor. Ja. Kantoor? Dat was Peken van der Wal natuurlijk. En dan zat hij 's morgens wel weer aan een biertje. Dan zei hij ook, maar nee, een biertje. Nou, dan dacht ik, dat doet mijn mom Romy was natuurlijk. Maar mooie tijd, echt geweldig. Ja, en Romy, nou, nogmaals, te jong verstaan, maar hij wel leeft. Hij had er ook van genomen. Hij had er heen en terugreis goed metgenomen. Dat kun je bestellen. Absoluut, ja. Doe bij Stroggingen. Ja. Is die carrière geen ik kan niks plannen. Nee, ik heb nooit dat gepland. Maar we zitten nu, het is 2024. Best een beetje blij met hoe het gingen is. Ja. Ja, omdat... Nogmaals, je kan in je leven al je oorslagen nemen. Ik ben wel blij, want het is van die solo carrière natuurlijk, is altijd gaan zoals ik het zelf wou. Ja. En in een band, ik vind een band nog steeds heel mooi. Maar hij heeft altijd met meerdere mensen te maken. En ik wil altijd optreden. Maar ja, de drummers zei nee, dan is mijn zo'n jaren. De gitarist zei nee, mijn vrouw is jaren. Dan kennen we niet. Dan dacht ik, jongens, we moeten erop treden. Ik ken dat niet, dat ken ik nog niet. Nee, je treedt wel vaak als duo op. Ja, wel eens... vaak in ieder geval. Het klinkt heel vaak, maar eigenlijk treed ik natuurlijk met Klaas dan wel. Maar ik treed eigenlijk nog veel meer alleen op. Ja. Dan als duo. Ja. Het liefst misschien wel mijn band. Of zijn Jan alleen, dat vind ik wel prima eigenlijk. Ja, weet je...
Een band ik vind een band nog steeds prachtig natuurlijk. Dat lijkt weer leuk om eens een keer iets te doen met een band. Ja, is dat dan wel een beetje de droom? Ja, dat lijkt weer wel leuk. Drummer, gitarist, gewoon... Ja, nou, al zal ik gewoon 1 concert wezen of Ja, zo, weet je wel. Eenmalig of zo, dat je dan een uurtje doet of zo. Nou, nog een periode, als die 50-jarige Ja, jubileum. nou, achter de rollator. Nou ja, Anneke loopt ook nog niet achter de rollator, dus dat scheelt. En Anneke, die is een stukje ouder dan dat. Ik heb laatst al, dat gaan we de hele andere kant op, een programma over Beppie Kraft. Nou, geweldig, wat die vrouw dan nog... Ik had toevallig dezelfde documentaire Ja, gezien. mooi. Ik ben daar nu lezen, een jongeres uit Limburg waar. Ja. Die overigens, misschien is dat ook nog wel een leuk voorbeeld voor die. De helft van die in Spanje wennet. Het goede leven en de andere helft van Geweldig. 120 optredens per jaar. Ja, Ze komt uit Limburg en nou ja, haast vergelijkbare volkszangeres. ja. Vooral met carnaval Die is vrouw het werd volle op bak. handen dragen. En dat weet ik uit die tijd wel, dat ik in Limburg zat. Ik heb nooit met haar optreden of zo, dat niet. Hè. Maar zo Maar die naam de helft viel... van die in Spanje zitten hoor. Jawel. Ja, hè? Ik heb een hekel aan dat weer wat we gisteren hadden. Ja, dat dorst krijgt ze. Ja, zij mag je met carnaval wijzen. Dat ben de koude Ja, dagen. dan gingen ze hoor. hier naartoe en van mij haar zoon of zo, die regelde het allemaal. Ja. Maar op die leeftijd en dan 3 op een dag of zo. Ja. Maar dan merkte hij wel dat ze kapot was. Ja, zij is Dat snap in ik de ook wel. 70. Ja, Voor de mensen die tegen bij huis toe, show even op uitzending gemist van de publieke omroep. ja. Het is een uitsturing van Max, mooi documentaire. Ja. En toevallig had ik hem ex-jongen. Ja. En ik ga hem helemaal uitzien. Ik Ja, vond het ik ook. fantastisch. Ja. Ik vond het zo mooi, ja, Ja, ja. echt absoluut. Dan denk ik, goh ja, Het kan wel. er is voor mij nog hoop. Nog. Ja. Nou, hast iets überhaupt van een planning? Ik bedoel, natuurlijk, doe best wat mijn gezondheid Ja, nou, ontgroeien, maar muziek blijven maken, gewoon optreden. En nou ja, we hebben nou een duet opgenomen natuurlijk, met z'n tweeën. Maar ik wil misschien ook nog wel eens alleen of weer eens wat opnemen. Maar wat het wordt, weet ik niet. Nee. Ik heb wel een aanbieding gehad vanuit een studio, maar ik ken die studio niet. Dus we gaan er eerst eens heen voor een gesprek om te zien. En dat zal ook pas waarschijnlijk de tweede helft van het jaar willen of zo. Want we moeten hier hopelijk nog even opteren. ja, we gaan hem aan even draaien. Ja. Als het optreedt, is het voornamelijk Friesland, het noorden? Of komt het nog wel eens in Limburg dus? Ja, zeker. Brabant wel. En maakt mij niet uit of vragen ze me in het buitenland. Ik ga wel. Ja, echt. Ja. Ik trad dan kom je op buitenland. Ik trad dan met Trio Quats op. En die traden dan altijd in Spanje op. En een van die jongens die durfde niet te vliegen en zo. Toen hebben ze mij wel gevraagd. Maar ja, ik had op dat moment mijn dingen nog met Susan Trio, dus ik kon niet met. En later, toen... eigenlijk waren dat muzikanten die altijd in die top 100 band speeld hadden. Nou ja, Trio Quats, het woord zei het al, voor de grap. Ze traden ook altijd op in Tiroler broekje en zo. En Gekker en dat waren natuurlijk hele goede muzikanten. En toen gingen ze met nog een paar muzikanten toeren. De Duitsland, Zwitserland voor mij, Oostenrijk, met Hein Simons. En toen werd ik gevraagd om met te gaan als achtergrondkoortje. Maar ik was alleen met 3 kleine kinders. En die waren weken van huis. Ja, ik kon dat niet maken. Nou, ze mogen me nou nog wel bellen. Ik ga nou wel. Ja. Ik heb wel een betaald verlof op en ik ga. Ja, dat vond ik zo jammer. Maar ja, ik had natuurlijk wel die kinders waar ik voor zorgen moest. Dus dat kon niet. Nee. Ja. Nou ja, de band bent nooit bij wijze van spreken, maar du hast nog steeds wel gewoon een vaste baan daarnaast, hè? Ja. Parkhoven, wat doe je Ja. dat precies? Ik ben nou facilitair beheerder. Ja. En ik werk 5 dagen. Ja. Ja. Maar dat doe je al jaren. Ik zit er nou 16 jaar. Ja. Zo is het zonder kennen. Ik bedoel, want er had steeds wel die artiestenschap, maar zo'n baan kan ik me voorstellen. Dat is ook wel vertrouwd, hè? Los even van die jeugd. Ja, Of is het toch wel gewoon het is... om rond te komen? Nou, dat natuurlijk sowieso. Je bent alleen, dus je moet zelf verdienen. En de muziek is natuurlijk... je kan nou wel een paar optredens hebben in een week, maar dat kan ook zo weer voorbij wezen. En dat blijft altijd wel in je hoofd. Dus je moet altijd wel een goede basis hebben. Dus ik zal altijd wel blijven werken. En ik doe het ook met plezier. Ik ga elke dag, bijna elke dag met plezier naar het werk. Laten we het zo zeggen. Ja. Zie, door mijn ogen is dat natuurlijk... is dat ook een veilige haven voor me worden. Want het klinkt leuk.
Ik ken alles blindelings fine. ja. Dus ja, ik weet waar... Ik had er soms ook maar goed, hè, dus. Ja, dus en ze zijn nou een beetje met reorganiseren en zo bezig. Dat je dan als faciliteitsbeheerder meerdere locaties krijgt. Ja, dat wordt voor mij wat moeilijk. En ze ben je ook misschien wel op een andere locatie. Maar ik heb dus wel aangegeven om hier te blijven. Ja. Want toen was er eigenlijk nog een peer hier. Ja. Nee, ik laat Was Tron naar die officiële pensioneringsleeftijd, of is dat bot met dwaande of net? Nee, daar ben ik nog niet mee bezig. En weet je, ik ben altijd zelfstandig geweest. Hè? Dus in de muziek. En later, met mijn ex-man hadden we natuurlijk 2 keer een café. Dus ik heb helemaal geen pensioen opbouwd. Dus ik moet wel even werken. Ja. En maar ik vind het ook wel leuk. Of ik na die tijd wil blijven werken. Ik zou nu zeggen, nou ja, misschien 2 dagen. Maar er gebeurt zoveel, dus dat kan ik niet zeggen. Dat Het jong je het sowieso terug. Ja. Nou ja, dan ga ik wel bij de Zonnebloem. Wat ook heel mooi is trouwens. Ik zing ook wel in bejaardenhuizen. En dan is het weer een heel ander repertoire. Ja. En er zijn wel artiesten die er wat lachiger over doen. Maar ik blijf erbij dat ik vind niet dat ieder artiest kan optreden in een bejaardenhuis. Maar dat is op een heel andere manier. Nou, het is wel heel dankbaar, ik het. Sowieso heel dankbaar. Maar nou ja, je ziet dat tegenwoordig dat heel veel artiesten met het gluten heel hard wezen. Nou, daar dus helemaal niet. Ander repertoire. En ja, ik denk dat moet je wel... Ik denk niet dat iedere artiest daar geschikt voor is. Voor het mooiste wierst. We gaan de nice single even draaien. Artiest Reina, ze hoort maar even. Ja, nee, ik zit er maar even bij. En Klaas. En Klaas, ja. Zongt al lang met Klaas? Ja, we hebben in hetzelfde jubileumjaar, dat was dan die maand februari, het Pyramid uitgebracht. Waar is het Pyramid gebleven? Hij is hier toen ook met geweest, toen wij een middag na dat jubileum hadden. Nelis was toen met en Klaas. En ja, dat was eigenlijk gewoon als gelegenheidsduo. Hij had wel eens gevraagd of ik... Nou ja, iedereen die wel eens met je zingt, zei of ik een single opnemen. En zei ik, nee, denk ik. Dat was bij hem ook zo. Maar hij vroeg het wel vaak, want ik zong heel vaak op familiefeesten. Vroeger al met de band. En toen zei ik, nou, kom anders maar eens een keer bij het oefenruimte. En toen dacht ik, hij vindt het zelf niet leuk, maar hij had echt al een mooie stem. À la Willia Betty. Dan denk ik, doe daar wat mee. Maar goed, dat is zijn eigen. En dus toen hebben we het Pyramid opgenomen. Maar ik heb altijd gezegd, mijn solo bleef doorgaan. En nou ja, we werden wel samen boekten zo. En ja, toen hadden we iets, zouden we nog een keer een nummer. Ja, ik zei, ik ga wat doen. En toen hadden we eigenlijk een heel ander nummer. Kinderen een kwartje. Dat werd een keer in de kroeg gedraaid. Daar kom ik dan wel eens in Usmem. Sta ik ook wel eens achter de bar. Doe ik dan ook nog wel eens even. Als ik dit heb. En draaiden ze. En toen zag ik, iedereen werd helemaal gek met kinderen. Ik denk, hey. En we waren al een keer geweest bij Roy Otters in de studio in Apeldoorn. En nou, dat nummer. En hij zei, maar dat kan niet. Want wij wilden eigenlijk een beetje wat vrolijk. Het refrein wel, maar het couplet, dat gaat natuurlijk naar de mineur. En een beetje het vals. Hij zei, daar kan je niks anders van maken. Ik zei, ja, gelijk. En toen zei hij van, ja, en nu? Nou, ik zei, ik heb eigenlijk een nummer, deze wilde ik eigenlijk een keer alleen uitbrengen. Hij zei, nou, zoek maar op. Nou, ja, dat is leuk. Ja, Klaas, dat vind ik ook leuk. Ja, ze noemen mij een beetje de diva, maar ik zei, nou, er kwam de diva wel naar voren. Ik zei, ik wil het wel uitbrengen, maar ik zing de eerste stem. En Klaas kon geen tweede stem. Dus dat was wel eens even wat zweetdruppeltjes voor hem. Ik denk, anders gaat het niet deur, dan breng ik hem alleen uit. Ik zing altijd tweede stem en dat vind ik op zich wel leuk. Maar ik ben ook al een artiest om eerste stem te doen. Ja, daar ben ik te veel artiest voor natuurlijk. En nou, hij had het redden. Hij staat er goed op. We gaan draaien. Ja. Bloemenmand. Mooiste weers, dank u wel. Ja, jullie ook bedankt dat je weer eens aanschoven. Maar... Wat mij betreft tot de volgende keer. Ja, En, heel graag. Succes en ik hoop Dank dat je. het gauw beter gaat met de stem en alles. Ja, en ik aardig ook. komt goed. Daar zit ik net doorheen. Dank je wel. Ja, niks danken. Ze